En bij de senioren, Bart Helmold, gaat hij meteen voor een hele verre sprong om zich als laatste te plaatsen daar in de finale. Of gaat hij op safe? Zo. Nou, jongen. Voor het heidenskip stiet één dag in het hier in vette letters in de agenda. Voor de vierleppers betekent dat het NFM is. Nationale vierlepmanifestatie. Waar komt dit waaien? Wat houdt het in? Het komt er waaien dat het vierleppen moest stelt lid wezen van een van de twee bonden, of van de Hollandse of Friese bond. En dit is een wedstrijd, iedereen kan meedoen. Van de morgen een soort meedoen die ooit nooit springen. En ja, iedereen kan een plaats voor de grote finale, jongens. Dus het is gewoon een iepen Nederlands kampioenschap. En dat miste 26 jaar nog. Dus dan zijn we het heidenskip, nou dat doen we hier. En dat is, het is nou qua aantal 4 voor de grootste wedstrijd. Dit is absoluut een van de top 3. NK, FK en NWM. En voor Holland is het sowieso de tweede wedstrijd na het Nederlands kampioenschap. En voor ons, eerste, tweede, derde plekje, dat is voor iedereen verschillend, maar daar zit het bij iedereen in. Ja. Ik heb meer het idee dat het een gezellige dag is, maar een hele grote lep is. Daarom is het een hele belangrijke wedstrijd, omdat het eigenlijk de mooiste wedstrijd van het jaar is. En de mooiste is net de meest prestigieuze, maar het is wel de gezelligste en qua entourage de mooiste dag. Zoals je ik neemt de familie mee, de band bij mij, die ben je de hele dag. Een mooi biatje. De sfeer is supergoed onder de Hollanders, onder de Friesen, onderling. Ja, het is al heel gemoedelijk en dat maakt het eigenlijk de mooiste dag van het jaar voor u. Natuurlijk zit je uniek spanning op, maar deze dag op zich, ja, dat is fantastisch. Ja, want dat is het bij sporters. In het begin is het aardig, maar als naar de finales daar is, dan ben je zo vol als een varken. Ja, als we wat winnen, kunnen we wat ik winnen. Dus ja, elk wedstrijdje waar ik op mij doe, wil ik winnen. En dat zal Jong net oorzaken.